Bij hier aan tafel zitten Winet Bakker en doet hij van der Lijn. Beide van Keren. Dus welzijn, hoe zit ik dat even net eens een keer? Wolwezen organisatie. Wolwezen. Ja. Ik ga ook praten met Winet dat we wat Fries Nederlands tolken doggen. Dus we zien wel even hoe dat al rent, maar ze begrijpt dus wel. En je zit hier in het kader van automaatje. Ja. Ja, nou, voor de luisteraars, wat is automaatje? Project Automaatje. Automaatje is een vervoerssysteem wat landelijk riet, zeg maar. Ja. En het is vanuit de ANWB een maatschappelijk betrokken ondernemen. Hoe noemen ze zoiets? Actie of zo? Is dat het MVO. Van MVO, ja. En wij zijn nu 5 jaar geleden in de gemeente Tietjerkstedeel en Kaspelen begonnen met het project Automaatje. In samenwerking met de gemeente, ANWB en een welzijnsorganisatie is daar altijd bij betrokken in alle gemeentes. En daarvoor is Keren toen benaderd. En zo zijn wij 5 jaar geleden gestart. En het project houdt eigenlijk in dat wij minder mobiele inwoners uit de gemeente Tietjerkstedeel en Kaspelen een vervoerssysteem aan kunnen bieden. Alleen maar met vrijwilligers die gebruik maken van hun eigen auto. Dus de vrijwilliger maakt gebruik van hun eigen auto. En degene die vervoerd wordt betaalt dan een kleine onkostenvergoeding. Aha. Er ben 4 weer links start, de mij. Ja. Wie het toen gelijk al een succes? Of moest dat het was ook coronatijd toen wij startten. Dus dat was best wel een beetje spannend. Maar wij zijn gestart in coronatijd. En toen hadden we een hele mooie geste van de gemeente. Dat de minder mobiele inwoners en mensen die dus niet naar de vaccinatielocaties konden gebruik mochten maken van automaatje. En dat de kosten toen betaald werden door de gemeente. Ah. Dus dat was een hele mooie start. Dus toen hebben we best heel veel aanvragen gehad naar de locaties in Leeuwarden, Drachten. Nou, waar waren de vaccinatielocaties? Ja, heel veel plekken. Heel veel plekken. En mensen betalen volgens mij 35 ja, cent. de kilometer. Ja. En ik zat even zo te lezen en ik denk, ja, we hebben natuurlijk ook een WMO-vervoer en valies en dat soort dingen. Jullie hebben wel een specifieke doelgroep van mensen die een beetje tussen wal en schip vallen. Ja. Mensen die dus een WMO-vervoer pas hebben, dus een indicatie van de gemeente waar ze recht op hebben, dan is het eigenlijk niet de bedoeling dat ze gebruik maken van onze voorziening. Dit is echt voor de mensen die er tussenin vallen. Dat ze misschien hebben sommigen zelfs nog wel een eigen auto, maar ze zijn wat onzeker om naar het ziekenhuis in Drachten te rijden. Of omdat je voor een onderzoek moet en je hebt verder geen netwerk om je heen, dan is kunnen ze een beroep doen op onze organisatie, die dan met een vrijwilliger regelt om dan met de persoon naar het ziekenhuis te rijden. En wacht diegene dan ook? Of hoe gaat het? Die wacht en die gaat bijvoorbeeld mee tot aan de wachtkamer. Nooit de spreekkamer in, dat mag niet. Tenminste, dat hebben wij afgesproken, dat de vrijwilligers niet de spreekkamer mee ingaan. En ze wachten. En ongeveer de wachttijd wat een chauffeur, wat wij altijd zeggen, is ongeveer 1,5 uur. Is het veel langer, dan is het een afspraak tussen de chauffeur en degene die vervoerd wordt. Soms zegt iemand van, ik kan wel even op bezoek in Leeuwarden als iets heel lang duurt, dan doen ze dat. Maar over het algemeen, het zijn voornamelijk de medische ritten waar wij in ondersteunen. Ja. Ook wel eens een sociale rit, maar niet zo heel erg. Wat is het verste tot nu toe? Volgens mij, ik denk richting Zwolle. Okay. Richting Zwolle, dat dan een inwoner op bezoek wil bij haar kinderen onder Zwolle, worden daar naartoe gebracht. Dan rijdt de vrijwilliger weer terug. En dan spreken ze af dat de kinderen de mevrouw of meneer weer thuis brengt. Dat scheelt gewoon voor beide partijen heel veel tijd. Het mooie is ook wel dat je ziet ook heel vaak, jij zoekt vaak mensen die dus in de dorpen zelf wonen, zeg maar. Dus mensen melden zich aan via het automaatje, maar heel vaak zoek jij je chauffeur uit hetzelfde dorp. Dus mensen kennen elkaar vaak ook wel. Ja. Waardoor ook heel snel die contacten worden gelegd. En dat is het mooie ook van het automaatje. Daarom heet het ook automaatje. En worden die mensen ook gescreend die rijden? Ja, die komen bij ons op kantoor of wij gaan op huisbezoek. Hebben we gewoon gesprek met hun, ook een VOG.
moeten ze inleveren. Ja. En ze rijden met hun eigen auto, moeten een inzittende verzekering hebben. Dat zijn onze vrijwilligers. En het is eigenlijk heel mooi vrijwilligerswerk, want je doet het in de tijd die jij kan. Want je wordt eerst gebeld om te vragen van, nou, past het jou op die en die dag, op dat tijdstip, om met iemand daar naartoe te gaan. En ik begreep van Doetie dat het eigenlijk ook een oproep is voor de Trienwouden, want... Ja, En Burgum. ja eigenlijk gemeentebreed. Op Burgum nog, hè? Want ik zeg op de site dat in Burgum rieden je hem net. Nee, want je hebt hier de Burgermobiel. Ja. Ja. En Maar in Triwoorden is het zo niet, hè? Nee. En die is nu gestopt. Oh. En daarom gaan wij in Wilautomaatje, of inwoners van Trienwoorden mogen dan nu ook, kunnen altijd gebruik maken van automaatje. Maar ze hadden daar ook hun eigen systeem. Maar in Boetenpost komt er van... De BUMO, ja. Dus daar ried je hem dan ik net. Wel voor inwoners uit Buitenpost, maar Ja. dan altijd, die gaan dan naar Buitenpost. oké. Ja, Dus, de burgmobiel en rijdt sowieso niet buiten de postcode. Nee, want dat je naar het ziekenhuis wil bijvoorbeeld, dan is het alweer even van dan Ja. kun je wel correct tot de Grijnsburger, maar dan had je alsnog wat anders. Hij heeft genoeg vrijwilligers. De meesten die dat doen willen. Nou, we krimpen een beetje in door ziekte, ouderdom, helaas overlijden. Dus wij zoeken voor Burgum voornamelijk een paar nieuwe chauffeurs erbij. En nu Trienwouden erbij komt in de gemeente, of in de dorpen van de Trienwouden. Ja. En dan hopen we dat er natuurlijk ook deelnemers komen. Want dat is het belangrijkste, hè? En hoe kom je bij de mensen binnen? Want ik denk dat voor mij, toevallig kende ik het, maar ik denk dat heel veel mensen het ik nog net kennen. Nou, via de gemeente krijgen ze ook heel vaak, krijgen de inwoners ook vaak het bericht van, het is nog niet voor een WMO-pas, maar neem eens contact op met Automaatje. Zo, ja. En dan kunnen ze bij ons, iedereen is in principe, welkom. Via het buurtwerk. Via op straat, via verenigingen waar we presentatie houden. En even het financiële, ik bedoel, het is 24 cent de kilometer, dat is te Oceaan, maar aan de andere kant... het is ook best wel prijzig soms. Het is geen koop, het is niet gratis. Hè? Nee. En dat denken sommigen dan wel. Soms dan denken ze, 35 cent. En het is dan ook nog zo dat je betaalt vanaf het huis van de vrijwilliger weer tot aan het huis van de vrijwilliger. Dus je betaalt de hele rit. Ja. Het is niet alleen maar naar Groningen, naar het ziekenhuis. Nee, je betaalt ook weer van Groningen terug. Dus, en dat is met een taxi, is dat niet zo. Nee, is een taxivervoer duurder, maar... Ja, precies. Ik was dat zo'n automaatje in het platteland wat minder succesvol is, omdat men sowieso al heel snel onderling dat regelt. Ja, dat merken wij ook. Ja. Als ik vergelijk maar de verhalen uit de grote plaatsen, regio's, daar is het gebruik ook veel hoger. Als je in grote steden zit, waar ze niet zo'n vervoersvoorziening hebben als een burgermobiel. Ja, kijk maar eens naar... ik had laatst overleg en toen hadden we het voorbeeld van Haarlem. Ja, dat is zo groot. Daar hebben ze echt heel veel ritten. En heel veel vrijwilligers en heel veel deelnemers. En wij hebben dan want dat heb ik nog vergeten te zeggen. Wij hebben een matchmaker, noemen wij. Dat is een planner. Daar bel je dan naartoe om je rit aan te vragen. En die planner, die zoekt een vrijwilliger op. Dus je hebt altijd telefonisch contact met de planner. Die vraagt van, kan jij dan en dan rijden? Lukt het niet, dan gaat ze naar de volgende vrijwilliger. En eigenlijk zoveel mogelijk het dichtst in de buurt van degene die vervoerd gaat worden. En zij is bereikbaar op maandag en op woensdag, ja, hè? Ja, wij zijn 2 dagen van 9 tot 1 is die te bereiken. Ja, maar het is dus net zo, dat is toch, wijze te morgen, ik maak een oren ergens in. Dat werkt dus net, hè? 2 dagen van tevoren. 2 dagen van tevoren, ja. Oké. En dat heeft ook te maken met het vinden van een vrijwilliger. Want als ik een inwoner uit Augustinus ga en daar heb ik maar 2 chauffeurs en die kan ik beide niet bereiken, dan probeer ik het
nou ja, nog een keer en nog een keer. Maar dan ga ik een dorp verder. Maar dat overleg ik dan ook weer met degene die vervoerd moet worden. Want dan zijn de kosten ook weer meer. Ja. Ja. En hoe zit sinds maar even de taxibranche met dit soort initiatieven? Toen we begonnen, 5 jaar geleden, hadden we wel wat weerstand van bepaalde taxibedrijven. Ja. En ook van het vervoerssysteem uit Tienwoorden. En daarom hebben wij ons daar ook nooit echt geprofileerd. En zeg maar. dat is wel futzakken nou. Ik Ik weet het van de Burgmobiel namelijk ik. Dus dat het even in het begin. Maar het is toch een orentak van Het is sport. een andere tak van sport, ja. Ja. Een taxibedrijf doet het ook hartstikke goed. Maar die zetten mensen af voor bij de deur. En die ken ik met de WMO. Hè? als je die pas hebt, als je een WMO-pas hebt, wel. Maar als je geen WMO-pas hebt, Ja, dan is het en je moet dan naar het ziekenhuis, dan is het heel fijn dat er even iemand meegaat. Ja. En wij hebben ook wel een aantal mensen die willen denken dat ze er gebruik van willen gaan maken. Maar ze hebben dan nog wel kinderen of netwerk om hun heen. Maar het geeft hun gewoon ook een soort veilig gevoel van, als hun allemaal niet kunnen, is er altijd nog iets achter de hand. Moet ik naar het ziekenhuis of moet ik naar noem maar wat op, waar ze naartoe moeten. Dan een bepaald gevoel van veiligheid. Dat ze denken van oké, ik ben niet alleen afhankelijk van mijn familie of van buren. Of Ja, mobiliteit is natuurlijk echt wel een ding, ook op het platteland zelf. Heel erg, ja. Dus ze wordt wenners of zo. Ja, maar juist in de kleine kernen of kleine dorpen is toch nog wel heel veel het burenhulp. En daar kennen de mensen elkaar veel meer. Ja. Dus vanuit de grote plaatsen hebben wij de meeste aanvragen. Even afrondend, doet hij. Ja. Was dan eens een geweldig verhaal? Door best helemaal stil. Ja, zeker. Dan mijn collega doet het fantastisch. Dus daarom is het mooi om dit even te zetten. Nee, wist vanuit het buurtwerk werd ik actief in ben. Joggen wij de vragen ik natuurlijk. En keer wij hem de gelijk meenemen naar keertjes. Maar dus ja, dat is gewoon geweldig. En wat wij ik joggen vanuit buurtwerk. Ik van de Lietse dwarpen is gewoon fijn hoe die met elkaar omgaan. En hoe mooi die linkjes snel maken worden. Maar nee, wij sluiten ongeveer. We sluiten in, dus dat is echt de kracht. En even nog voor de vrijwilligers, meest niet denken van, dit is krekken, dit is nou een leuk baantje. Ja. Of een baantje, dat is leuk om te doen. Neem contact op met Keren. Gewoon even keren, hè? Ja, dat is het makkelijkste. En dan maken wij wel weer de link naar onze planner. Want daar kunnen wij niet zonder. Onze planner is eigenlijk degene die is ook een vrijwilligster. Die doet dat nemen haar net mijn naam, maar Marjolein. Ja, hartstikke goed. Een extra duimpje van Marjolein. Zeker. En wij bestaan dus 5 jaar. Feestje. Een feestje. We gaan het vieren met alle chauffeurs. En dus dat is hartstikke mooi. En de gemeente komt erbij. En, op na de 10 jaar. Nou, dat hoop ik. Mooi zo. Wienet Bakker en doet hij van der Lijn. Wijnet, wat is het? Wienet Bakker. Ja, daar wordt het wel precies Engels van. Ja, jongen, dat is. Tegen dank voor je komst. Dank u wel. Keren.nl, belangstelling aan mij te doen. Zieken nog vrijwilligers, chauffeurs, een mooie auto, leuke dingen. Het is echt leuk voor mensen die zelf die had ik wel zet. Want je toch ook contacten op. Ja. Je een praatje. En als je van autorijden houdt, is het prachtig. Precies. Ja, oké. Tegen dank, succes. Wordt vervolgd. Oké, bedankt. Okay. Doeg.